Yo mensen, mijn naam is Link, zijn naam is Coco. Hey Koki, wat leuk dat je erbij bent, makketje. Vandaag is het echt eindelijk tijd, dames en heren. Jongens en meisjes, ze noemen me niks voor niks. The Master of Minecraft. En natuurlijk ook wel één keer in de week zo'n lekkere leuke minigame. Maar wat als we dan een lekker survivaltje er tussendoor doen? En aangezien iedereen hier al aan is begonnen, dacht ik bij mezelf, hey, liever laat dan nooit, toch? En we zitten op de server waar alle andere makketjes bij zijn. Ik zie dat Tadoos aan het roken is, hallo? Hallo, wie rookt hier, hallo? Ik ben trouwens echt helemaal niet up-to-date wat allemaal andere mensen aan het doen zijn. Maar ik zie hier wel lekker wat eten, dus dat kunnen we eventjes wel even bijpakken. Geen idee van wie dit is, maar dankjewel. Ik plant het wel netjes terug, weet je, zo ben ik dan wel weer. Maar laat me eventjes weten in de reactie van wie deze farm was. En bedankt diegene maar eventjes voor het eten die ik nu al heb. Oké, 1.14 survival. Ik heb werkelijk geen idee wat er allemaal nieuw is. Ik ben zelf de survivor van PewDiePie. Ben ik wel aan het kijken. Maar voor de rest heb ik echt werkelijk geen idee. Hoe leef jij nog? Oh ja, je staat natuurlijk niet in de fik. Omdat er een stinkboom boven je kop zit. Ik ga eerst eventjes een boompje hakken. Dat laten we gewoon doen. We hebben al een actie, hebben we al. We moeten even met de basic dingen beginnen. Hè. We moeten gewoon rustig gaan, weet je wel. Stap voor stap moeten we gewoon gaan beginnen. Gewoon lekker genieten. Misschien komen we ook nog wel makketjes tegen op deze server uiteindelijk. Want ik weet dat bijna iedereen op deze server speelt. Gaat gewoon lekker gezellig worden. Zo, we hebben al een crafting table. Toppie hier zo. Even lekkere broodjes. Broodjes van mama tijger. Lekker hoor. Oh, wat is dit nou joh? Dat is gewoon iemand zijn huis joh. Yo, dat is echt wel een best wel mooi sick huis. Ik zie daar iemand. Thomas de Sapling. Thomas de Sapling? Oh my... Kermit? What? Kermit the Frog? Hallo? Ik kom eventjes naar binnen. Ik heb geen idee of hij online is of iets in die richting. Holy shit. Hoi. Hoi. Hij schrok zich de tering. Ik sliep, zei hij. Wakker worden. It's time to grind. Thomas de Sapling. Gezellig. Oké, wat zullen we van Thomas vragen? Wat hebben we eventjes nodig? Krijg ik niet meer even invitatie te join Smash? No. Thomas, geef me iets leuks. Dan krijg je een shout-out. Die jongen gaat echt alles doen voor een shout-out. Dat zie ik er helemaal voor me. Ja, wat gaan we krijgen? Oh, wat krijgen we? Een shot met efficiency 5. What the fuck heb ik nog? Had ik me net begonnen? Ik heb al gezegd, heel handig tijdens het begin van mijn survival. Kappa. Nou, Thomas, zullen we nog één dingetje geven? Nou, vooruit dan maar. Oh, maar dat is even heel chill. Dank u. Ja, ik heb ook nog een cadeautje voor jou. Kijk, een lekker broodje. Broodje van mij. Eet smakelijk. Ja, hey, doei. Nou, dat ging eigenlijk best wel lekker. Zo, dit is ook echt een flinke farm. Oh, we moeten nog eventjes op één dingetje letten. Wat is er nou weer, Thomas? Ik wil gewoon met mijn survival beginnen. Oh my god. Dat zijn leuke coco's. Coco, ik wil jou ook hebben in Minecraft. Ik ga ze een zaadje geven. Dat ga ik gewoon even doen. Hier, alsjeblieft. Een zaadje voor jou. En een zaadje voor jou. Alsjeblieft, geniet van je zaad. Dankjewel, Thomas. Dankjewel. En jij mag ook lekker zaad hebben. Alsjeblieft. Doei, jongen. And we go on an adventure, baby. Het begint ook nacht te worden. Dat wordt wel een beetje lastig. Maar ik ben een master of Minecraft. Ik overleef dit soort dingen. Kijk, godverdomme. Ik word aangevallen door een... Stop. Ik was even mijn beker aan het laten zien. Je stinkende stinkspin. Goed, wij moeten ook even gewoon een plekje vinden voor onszelf. Ik zie daar een berg die opgelicht is. Zou daar ook iemand wonen? Of zit daar gewoon lava of iets in de richting? Wat zit hier nou? Er zit hier een bootje. Hey, don't mind if I do. We gaan even kijken waar dat licht vandaan komt. Kijken of we daar iets uit kunnen gaan halen. Waarom geeft het daar licht? Ik ben best wel benieuwd. Hallo? Is daar iemand? Hallo? Ik hoor heel veel lava. Oké, duidelijk. Hier zit lava. Oh, trouwens. We hebben natuurlijk iron gekregen van onze grote vriend Thomas. Dus dat is wel chill. Dan kunnen we gewoon even meteen wat iron toertjes maken. Dat is lekker, joh. Kijk dan eventjes. De before en de after. Zo. Sacrifice in the lava. Goodbye. Oh, dat staat in de fik. Dat mag niet gebeuren. Oké, we gaan weer verder. Wat is dit nou allemaal? Hebben mensen dit gebouwd of niet? Lijkt wel op een soort haventje of zo. Of iets. Oh, het is een gezonken schip. Dat verschil moet er wezen. Ik heb echt het gevoel dat het al lang geloot is. Maar we gaan eventjes loeren. Hallo, is dit geloot? Ja, tuurlijk is dit geloot, joh. Die kist wil ik wel graag mee. Meenemen, though. Snel. Lucht. Adem. Okay, als ik graag dingetjes wil gaan exploren, moet ik niet te dicht bij de span gaan zijn. Maar we kunnen eventjes een korte beestje maken. Gewoon even een klein beestje. Wat de hel is dat nou weer? Au. Ja. Mijn bootje is kapot. Je stinkt. Ik ben bijna dood. Ik zink gewoon. Waarom zink ik? Ik ben dood. What the fridge?
Oké. We gaan gewoon weer lekker terug naar onze eigen spulletjes. We gaan gewoon een bootje maken en we pakken onze spullen alsof er niks is gebeurd. Weet je waar ik precies dat ben gegaan? Hier ben ik dood gegaan. Dat makkertje leeft nog steeds met die stinkspeer. Ga nou weg, ik wil gewoon mijn spullen hebben. Dus waarom maak je mijn boot elke keer kapot? Stop! Oh mijn god, hij zit te campen. Dit is niet hoe ik het wilde. Oké, gaan die speer ooit ook op of niet? Ik wil mijn spullen hebben, dankjewel. Hehehe, lekker bezig. Oké, misschien kunnen we hem wel killen met ons Iron Sword. Als die gooit, dan gaan we erop af. Go. Oh god, ik ga weer neer, hè. Ik ga weer neer. Ik wil niet neer. Waar is mijn boot? Ik gooide mijn boot neer en hij was weg. Oké, Epic Gamers. I got this, oké. Ik ben de master of Minecraft. Ik bouw gewoon die boten alsof ik Dons broertje ben. En we gaan er gewoon onze spullen terughalen. En we gaan niet meer dood. Of mijn naam is niet Link X Linktiger, master of Minecraft. Ik heb mijn spullen. Yes. Wat is er nou weer gebeurd? Waarom is hij nou weer kapot? Is hij weer aan het gooien? Dan stikken dit. Ik denk, eens weer. We gaan nog over door. Oh, mijn andere spullen liggen daar. Oké, go. Tink op met je hoofd. Ik pak deze spullen. En ik ben hier weg. I'm out, boys. Oké, ik heb legit bijna alles. Oké, weet je, vroeger in mijn tijd, weet je wel, mijn prime time van Minecraft, was het nooit gevaarlijk om op het water te leven, weet je wel. Oké, hier zijn nog wat dirtblokjes. En voor de rest zie ik geen items meer van mezelf. Maar dan wil ik wel eigenlijk dat die guy nog eventjes doodgaat of zo. Maar nou durft hij niet meer, hè? Nou durft hij niet meer dat ik allemaal spullen heb, hè? Oh god. Hij durft wel. Hij durft alles wel. Oh mijn god. Go. Hoe zwem je sneller? Ik ga. Oh my god. Oké. Ga naar het land toe. Oké. Zijn sterkheid is het water. Dus wat als ik hem naar het land toe breng, dan gaat hij elkaar dood. Oké, we found him. Ik ben weer bijna dood. Stop. Kom maar mee, makkertje. Kom maar mee. De Pussy Woosie staat nu daar, maar hij durft niet meer te komen. Hij komt eraan. Makkertje komt eraan. Hij komt hoor. Maar hij weet niet wat hem gaat overkomen als ik hem hier in deze valtrap gooi, jongen. Ah, dit was bijna op mijn hoofd. Stop. Ik zit zelf vast. Oh mijn god. Trouwens, by the way, master of Minecraft. Oh god. Oké, hij is bijna boven het land. Hij zit daar zo. Hij zit daar als een speren te gaan. Oh my god. Hij zit bijna op het land. Dat is de bedoeling dat het gaat gebeuren. Hij verbrandt. Yes, net als mijn muts. Oh, hij gaat weer land. Yes, stink het, joh. Oh god. Nu kan hij... free damage. No. Ik heb hem echt flinke klappen gegeven. Oké, laten we eventjes een crafting tabletje maken. Dan kunnen we een kistje maken. Stel, we gaan dood. Dan raak ik niet meteen al mijn spullen kwijt. Oké, hoeveelste poging is dit al dat ik dit ga proberen? Ik heb werkelijk geen idee. Oké, ik heb nu door dat hij een soort aantrekkingskracht heeft. Alsof ik, zeg maar, in het water zit. Dus wat nou? Oké, die motherfucker is hier. Hij is hier. Hij wil revenge. Ik wil ook revenge. Stik je. Oh mijn god. Zo goed ben ik, jongen. Ik sloeg hem in één keer. Ah! Er is er gewoon nog eentje hier. Maar deze heeft geen speer. Dus dat is niet zo heel erg. Die heb ik zo dood. But we got him. Waarom krijgen wij niet zo'n speer? Editor, hoeveel procent kans heb ik dat ik zo'n speer krijg als ik zo'n guy kill? Dankjewel voor dat aantal. Oh my god, er zijn hier al turtletjes. Turtle. Moet je die ook weer geven? Kelp. Coco, moet je kelp geven? Jij gaf al het antwoord, jongen. Ik wilde zelf slim lijken. Kijk, als het goed is dit kelp, denk ik, uit mijn hoofd, toch? Heb ik kelp? Is dit kelp? Dit is kelp. Oké, hou je. Tinksmoel. Ik weet dat het kelp is, oké? Of kelp, of iets in de richting. Maar deze makketjes gaan van elkaar houden. Of iets in de richting. Het lukt niet. Bescherm mama en papa. Bescherm mama en papa, turtle. Bescherm ze. Ah! Oh mijn god, dat is een pijltje. Dit moet wel lukken. Get the hell out of here, Zambi. Get the hell out of here. Ik ben bijna dood. Maar toch niet helemaal. Conchico. Niet in het water. Creeper? No. Ja, ik weet het, Coco. Ik weet het. Het is heel gevaarlijk. Ik moet eten. Ja, nee. Doe niet zo backseat gamerig. Dankjewel. Er zijn ook nog schildpadden bij. Dus ik moet oppassen voor de creeper. Dat de creeper ze niet opblaast, weet je wat. Anders wordt het heel erg zielig. Dan krijg ik geen hoedje van die villen. Oh, ze leven nog. Thank the Lord. Oké, willen jullie nu wel een stukje kelp hebben? Waarom willen ze geen kelp hebben? Yes, seagrass. Ik heb seagrass. Makkertjes. Willen jullie seagrass hebben? Ja, dat wilt hij. Jij ook. Hier, kom. Je zit in mijn bootje. Oh mijn god, dat is geweldig. Maar je moet eventjes dit eten. Kom even uit. Kom eruit. Ja, top. Hier, kom. Maak baby's. Ja. Oh, ze maken baby's. Oh mijn god. The parrots and the bats achievement. Oké. Is die nu zwanger? Oh, hij is zwanger. Of zij is zwanger. Oh, dit is perfect. Dit is magnifiek. Dit is geweldig. Hoeveel eitjes heb je gelegd? En je hebt gewoon 0 eitjes gelegd. Wat is dit nou weer? Word ik hier gescamd door jou? Hallo? Waar zijn de eitjes? Hoe moet ik anders een ontbijtje maken hier zo? Jij, hallo? En de vader is er ook gewoon vandoor. Oh, de vader is hier zo. Hallo, vader. Heb je nou weer eitjes gelegd? Of doe je nu weer net alsof? Oké, dan gaan we nu eventjes hier een tijdelijk huisje maken. Zodat we hier kunnen overleven. Hou nou eens op met dat stinkzand wat je doet. Want hier kan
kan je geen eieren leggen, want je bent er veel te dik hiervoor. Huh? Ik hoorde... Oh, ze heeft eitjes gelegd. En dat zijn er hoeveel? Ga ze aan de kant. Ga ze aan de kant. Ik wil het zien. Ik wil het zien met je dikke reet. Ga nou aan de kant. Waarom beschermen je kinderen zo erg, zeg? Ik wil gewoon even zien hoeveel je er hebt, man. Of bedoel, vrouw. Oh, het zijn er echt 1, 2... Het zijn er gewoon 3 meteen. Dat is echt heel chill. Alleen mijn mannetje hier niet meer. Dat zou ook wel chill geweest zijn als we een mannetje gewoon binnen hadden. Coco! Hou eens je mond. Maar dit is voor nu eventjes een heel klein omkomen. Dat we gewoon eventjes niet dood hoeven te gaan. Niet meteen ons definitieve huis. Oh, oh, oh. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Een mama-schap, het gaat gewoon vandoor. Laat je nou gewoon zijn met je kinderen achter. Hallo. Daar hebben we tegenwoordig een deur voor. Je gaat toch niet via het raam? Kijk, mama-schildpad. Hier is de deur. Dat is een raam. Ongelooflijk, ongelooflijk. Vrouwen altijd, hè, met hun kinderen. Altijd maar de man moet oppassen. En ik ben niet eens de man van dit kind. Zo, we hebben een deurtje. Hey, ga eens even lekker naar binnen naar je kinderen toe. Begin die eitje nou uit te komen of niet? Ik heb geen idee. Ik zal voor deze kinderen zorgen alsof het mijn eigen kinderen zijn. Ze zitten hier gewoon weer. Ze zitten gewoon weer te batsen daar. Hallo, doe het even ergens anders of zo. Gaan ze dan weer zwanger worden of niet? Ze worden dan weer zwanger. Kidding, hoe vaak kan ze wel niet zwanger worden? Dan wil ze weer. Ze wil weer hierin, hè? Je wil weer naar binnen zeker? Kom maar via de voordeur. Oh, ze gaat weer via het raam. Stop met via het raam naar binnen te gaan. Ik heb hier een deur, mevrouw de schildpad. Ga niet via het raam. Er is die niet voor gemaakt. Oh mijn god, daar word ik hier moe van. Wat ben je nou allemaal aan het doen? Ga je nou daar eieren leggen? Precies daar? Of ga je daar bovenop? Oh mijn god. Oh, wat dit? Ben je een beetje raar aan het doen, mevrouw de schildpad? Je maakt ook een beetje veel lawaai, mevrouw de schildpad. Misschien heb je het zelf niet door, maar ik ben hier een video aan het opnemen. En tijdens het video opnemen vind ik niet zo fijn als je zoveel geluid er doorheen maakt. Dankjewel. Maar ik heb geen eten meer, dus ik ga eventjes lekker wat eten fixen voor mezelf. En ik zag hier lekker een varkentje. En boom. Lekker hoor. Lekker wat schaapjes killen. Dan kunnen we alvast even wat wol hebben voor een bedje. Dat zou ook wel handig zijn. En creepers killen voor het geval we anders dood gaan bij ons huis. En hier een skeleton. Dankjewel voor je botjes. Makker, makker, makker. Makkertje. Jemig zeg. Laat me niet zo schrikken, gozerd. Jeet. En 360. Hoppakee. Ah! Over 360's gesproken. Lekker bezig. Spin my hair around, right around. When you go down, when you go spider down. Oké, nu mogen jullie wel dood. Ga weg. Doei. Heb ik al genoeg... ja, ik heb al genoeg voor een boog. Dat is heel chill. Zo, dan heb ik ook eventjes genoeg steen. Zodat wij even een lekker furnace kunnen gaan maken. En dan kunnen we lekker ons vleesjes kunnen we lekker koken. Lekker hoor. En we hebben natuurlijk een call gekregen van Thomas de Sapling. Shout out naar Thomas de Sapling. Hey, mevrouwtje die zwanger is. Heb je nou al nieuwe eitjes geplaatst of niet? Want het duurt anders een beetje lang, hè? Ja, nu ik het je zo vertel, hè? Dan wil je graag eitjes leggen, want dat zit allemaal in dat buikje van je. Ja, Koki, nou moet je even je mond houden. Ik weet dat jij geen eieren kan leggen. Moet je niet jaloers gaan zijn, oké? Okay? Oh, de eieren zijn gelegd. Ik herhaal, de eieren zijn gelegd. Kijk eens aan, daar liggen ze dan. Er zijn hier 2 en daar zijn er 3. Waar is meneer Schilpad? Meneer Schilpad is daar. Meneer Schilpad, komt u eens eventjes hier. Komt u eens eventjes hier. Makkertje, makkertje, makkertje. Mevrouw Schilpad is verliefd en jij bent verliefd. Wat nou als jullie op elkaar verliefd raken en kinderen gaan maken? Hoe cute zou dat zijn? Oh, kijk hoe cute. Weer door mijn raam. Ik heb hier een deur, weet jullie nog? Kom je nou eindelijk bij ons wonen? Gezellig, gezellig. Moet ik wel eventjes iets meer zand hebben, want dan kan ik ramen gaan maken dat jullie niet kunnen ontsnappen. Ik hou wel van meneer en mevrouw Schildpad. Ze hebben gewoon al iets, weet je wel. We hebben al meteen een bepaalde connectie met elkaar. Dat voelt gewoon heel fijn. En dat we onze tuin een beetje moeten uitbreiden met zand. Want ik denk dat mevrouw Schildpad heel graag haar kinderen hier wil leggen. En dan moeten we wel gewoon een tuin voor hebben. Als zij gewoon eventjes de eitjes wil droppen. Dan moet ze dat gewoon kunnen hier. Kijk eens, mevrouw Schildpad. We hebben gewoon een tuin van zand. Leg je eieren hier neer. Of wil je hem echt per se daar neerleggen of zo? Wat is dat nou allemaal? Ik weet niet wat je... Wil je nou serieus gewoon in mijn muur de eieren leggen? Dat meen je toch niet? Oei. Oei. Hallo. De kijkers kunnen me niet meer horen wat je allemaal aan het doen bent. Wat ben je nou allemaal aan het doen, mevrouw Schildpad? Stop nou eens. Ze zijn gelegd. Hé, about freaking time, man. En nou moeten jullie gewoon weer van elkaar houden. Oh, jij kan niet van elkaar houden. Jammer. Maar nu kan... Ja, hoe moet ik nou mijn huis af gaan maken? Als er ook zo'n stinkei ligt. Oh, wat de... Oh, ze is weer zwanger. Ze is weer zwanger. Ze is weer zwanger. Oh mijn god, hou op. En waarom ook precies op de eieren die je al hebt gelegd, muts? Waarom precies waar mijn muur staat? Ja, wees maar trots op jezelf. Oh, ik haat mijn leven. Moet je even beseffen. Het zijn niet eens mijn kinderen. Maar ik zit heel mijn interieur anders te doen. Omdat zij per se haar kinderen buiten wilt zetten. Nou, ik zou nooit mijn kinderen buiten zetten. Zal ik nu alvast vertellen, weet je. Zo ben ik niet. Behalve die dan. Die kunnen we het erin krijgen. Maar deze eitjes hier, die blijven lekker binnen. Wil je trouwens nog meer kinderen maken? Mag wel hoor, alsjeblieft. Ik
vleermuis wordt een fucking nachtmerrie van eieren. Oh mijn god. Ga ik ondertussen eventjes mijn huis een beetje oplichten. Zo. Dus echt, waarom ook precies op die eieren gaan stoppen? Wanneer gaan ze trouwens uitkomen? Hoe lang duurt dat? Editor, hoe lang duurt het ongeveer tot dat schildpad eieren uit gaat komen? Dankjewel, heb ik helemaal niks aan, want dat kan ik live niet zien. Alleen tijdens het editen. Zo, één dingetje wat ik weet is dat uiteindelijk zombies langskomen. En die willen heel graag de eitjes kapot trappen. De enige zombies die hier zijn, zijn ergens onder de grond hier zo. En over die zombies gesproken. Waar zijn jullie? Hallo? Ik wil jullie graag even vinden. Ik moet op het geluid afgaan. De geluid van de zombie. Het is inderdaad een zombiespanner. Het is gewoon een zombiespanner. Oh, maar dat is chill. Hey, ga eens even weg. Dankjewel. Oh, we hebben een cd'tje. Heel chill dit. Heel chill. Dankjewel. Hey, makketjes, ik zie daar nog een kistje. Die wil ik ook even looten. Ga eens even weg. Ga eens even weg. Ik weet dat jullie heel graag, maar ook echt heel graag. Waarom heb je nou weer steen in je hand, jongen? Dat jullie heel graag mijn lieve eitjes wil gaan ontmoeten. Maar dan gaat het eventjes niet gewoon. Het is een creeper! Oh my god. Oh my god. Echt, jongen. Wat doe jij daar? Wat doe jij daar? Ga jij eens weg. Ga jij eens weg, creeper. Ik hoop niet dat die spannen kapot gaat. Dus die creeper is heel gevaarlijk. Godverdomme. Hey, thanks creeper. Heel erg bedankt. Dank voor het slopen van mijn spawner. Oh, dan ben je gewoon meteen een hele cave system, joh. Dat is ook wel heel erg chill. Oh mijn god, ik schrik me de kleren. God damn it, Zubat, sterf. Oh nee, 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 nee. Nee, nee, je blijft van die eieren af. Ook als die niet gaan... Ja, jullie gaan ook weg. Ga weg. Blijf van die eieren af. Blijf van de eieren af. Blijf van de eieren af. Het zijn niet jullie eieren, oké? Okay? Dit zijn niet jullie eieren. Jullie gaan weg bij die eitjes. I protect those eggs with my life, baby. If they are my own kids. Yes, yes, yes. Heb je al nieuwe eitjes gelegd? Ik heb geen idee welke nieuw zijn. Wie heeft er zin om zwanger te worden? Yes. We kunnen weer... Oh, oh. Oeh, hij kraakt er weer. Deze gaan bijna uitkomen, denk ik. En die andere zijn nog allemaal heel, maar deze gaan echt bijna uitkomen. Het zijn gewoon drie eitjes, er worden nog gewoon drie kinders. Ik kan echt niet wachten tot deze makketjes uit gaan komen. Dat is echt heel sick. Oh, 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 we hebben hier een gevecht. Skeleton tegen spin. Skeleton tegen spin. Go, go, go. Wie gaat er winnen? En Skeleton wint. Gefeliciteerd. Jouw prijs is dood. Okay, misschien moeten we even een klein mini-farmpje beginnen, zodat we uiteindelijk de volgende aflevering gewoon wat eten hebben. Oké, okay, farmpje is gemaakt. Dat is heel chill. We hebben hier gewoon lekkere zaadjes. Zaadjes kunnen lekker planten. Boom. Dan hoeven we het eerst van de aflevering ook niet van andere YouTubers te steden. Dat is gewoon heel chill. Op de dag van vandaag is trouwens mijn vrouwenschildpad nog steeds bezig om de eieren neer te leggen. You go, girl. Girl power. Zit wanneer ben jij zwanger? Je bent toch meneer? I don't know anymore. Hier moet ik meester Twan eventjes om vragen waarom mannetjes schildpadden ineens eieren kunnen gaan leggen. Dat is niet hoe meester Twan biologie aan mij heeft uitgelegd. Het enige wat ik weet is dat mannetjes zeepaardjes zwanger worden. Dat is het enige dier uit mijn hoofd die zwanger kunnen worden als man zijnde. En niet schildpadden. Hallo Flipper de dolfijn, hoe gaat het met jou? Wat ben je allemaal aan het doen, makketje? Dan ben je lekker aan het piepen. Lijkt koken wel net zo irritant. We gaan trouwens met de eieren. We hebben echt heel veel eieren. Ga je daar nog binnen in leggen? Waarom ook niet? Jij bent meneer schildpad, want jij zit altijd op die stinkoven. Oh my god, het is een eentje van vier. Het is niet normaal. Ze blijven maar zwanger worden. Ze is zo vruchtbaar, jongen. Je wilt niet weten. Zo, dan maak ik eventjes een boogje. Chill. Dan hebben we ook meteen eventjes een pijl en boog. Dat is ook altijd handig om bijen te hebben. Misschien is een dak ook wel misschien handig. Als we een huis aan het maken zijn. Ik merk mij al meteen dat zeg maar dit mijn plekje is bij de kistjes. Dit is mevrouw schildpad haar plekje met al de eieren. En dit is het plekje van meneer schildpad omdat hij bij de oven zit. En ondertussen dat meneer en mevrouw schildpad lekker weer bezig zijn. Gaan we lekker minen en vinden wij wat iron. Maar ik hoor hier water. Waarom zit er water in mijn cave? Hallo? Wat is dit nou weer? Wat is dit nou weer? Oh, moeten we naar links gaan? Of gaan we naar rechts? Laat het weten in de comments. Ik zie hier mushroompjes, dus ik ging alvast naar links. Oh mijn god, deze cave system gaat zo ver weg. Oh, is het lava. Ik zie redstone. We zitten op redstone niveau. En op Zubat niveau. God damn it, Zubat. Ga weg. Hier hebben we nog meer iron. Op zich lijken we handig om even iron te gaan... Hakken! You son of a bitch. Ga jij eens eventjes weg, dankjewel. Want ik wil best wel even iron armor gaan maken, zodat ik niet in één klap dood ga elke keer. Oh my god. Waarom ben je dat nou weer zo? Waarom zou je dat doen? Het lijkt net of ik tegen een muur praat. Doe tenminste alsof. Doei. Ik hoor wat. Ik hoor weer een naar skeletontje. Waar ben je? Daar ben je. Stop met leven. Nee, nee, nee. Stop met leven, zei ik. Dan moet je ook stop met leven. Ook al ben je al een dood iets. Mini zombie. Weg. Ik zou nooit kinderen doodmaken. Behalve als er mini zombies zijn. Ik hoorde een enderbe. Hey,
Bandit mannetje. Wat nou als je doodgaat door die creeper? Misschien is dat wel even een goed idee. En dan ben je zeker bijna dood. Dan ben je zeker bijna dood. Ik ben bijna dood. Ik heb een enderpearl. Heel chill. We hadden wel eentje kunnen killen. Dat is wel heel relaxed. Dat had niet gekund zonder de TNT van de creeper. Oh, we hebben een creeper. Hier hebben we een creeper. We hebben een creeper. Creeper, creeper. Kom maar, kom maar. Kom maar, kom maar. Kom dan. Nee, je hoeft niet. Ah, oh, wat de? Wat is dit voor scam? Ik ben nog nooit zo gescamd door Minecraft. Is dit een trollmappie, hallo? Ah, mijn pickaxe is kapot. Nou, moet ik wel terug. Als ik nou nog steeds geen baby schildpadjes zie, hè, dan word ik wel een beetje boos. En, hoe gaat het? Ze zijn nog steeds niet uitgekomen. Deze moet je dus niet slaan. Oh mijn god, kan ik jullie eten geven? Oh, het zijn baby turtletjes. Oh, nee. Doe rustig, doe rustig. We hebben ze al. Ze komen allemaal uit. Ze beginnen allemaal uit te komen nu. Oh mijn god, jullie zijn zo schattig. Jullie zijn zo klein. Ja, dat vind ik mooi. Ik ben vader geworden. En dat concludeert weer een mooie aflevering van Minecraft Survival. Willen we nou graag meer Minecraft Survival zien? Word dan vooral eventjes een lekker abonneetje. Klik daar gewoon eventjes op. Doe zo'n lekkere, vette, dikke duim omhoog. Hier kan je twee andere leuke video's aanklikken. Je kan merchandise kopen. En dan zie ik jullie terug bij een nieuwe Minecraft Survival. En dan zeggen we nog één ding. En dat is later. Later.